Voor dag en dauw vertrokken ze richting het stikstofprotest. Maar het duurt nog wel een tijdje voordat de Zeeuwse boeren ook weer thuis zijn. Maar je ziet hoe ontzettend veel mensen en hoe ontzettend veel trekkers hier zijn. Dan ik denk dat we blij zijn als we om 8 uur morgen nog thuis zijn. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Bergers doen meer dan ravage opruimen. En Guadeloupe heeft de harten veroverd. Goedenavond. Naar schatting 500 Zeeuwse boeren vertrokken vanmorgen vroeg naar het Gelderse Stroe om samen met andere boeren te demonstreren tegen de stikstofplannen van het kabinet. Om de stikstofuitstoot terug te dringen moeten veel boeren aanpassingen doen of moeten ze mogelijk zelfs stoppen. En boeren hebben het gevoel dat ze onevenredig hard worden gestraft. De eerste trekkers werden vanmorgen rond 1 uur al gestart om richting Gelderland te rijden. De groepen vanuit de verschillende Zeeuwse regio's kwamen uiteindelijk grotendeels samen op de snelweg A58. En dat was opvallend omdat de politie vooraf had aangekondigd dat dat niet mocht. Toen ze uiteindelijk Zeeland verlaten hadden, konden het eerste deel redelijk door worden gereden. Maar hoe dichter ze bij Gelderland kwamen, hoe groter de vertraging werd. De afstand tussen Zeeland en Stroe, waar het protest vandaag wordt gehouden, is flink. Het is inmiddels 12 uur geweest. De manifestatie is al van start gegaan. Maar de meeste Zeeuwse actievoerders zijn nog onderweg. Ja, het duurt lang, maar we kunnen wachten. We hebben de tijd. Ja, we zien wel wat het wordt. Ik weet niet hoe lang het nog gaat duren. Nee. Het laatste deel richting Stroe verloopt zeer stroperig. En daarom besluiten veel boeren de trekker in de berm te zetten en het laatste stuk richting het trein te gaan lopen. Inmiddels is bijna iedereen aangekomen op het terrein waar het protest plaatsvindt. Duizenden voertuigen staan er naast elkaar opgesteld. En tienduizenden boeren staan te luisteren naar allerlei toespraken die vanaf het podium worden gehouden. Heeft zo'n actie nou eigenlijk wel zin of is het een druppel op een gloeiende plaat? Ja, dat is eigenlijk wel iets wat je jezelf dan wel afvraagt. Want uiteindelijk denk je van, als ik er nou vandaag wel of niet bij ben, maakt dat dan het verschil. Maar uiteindelijk wat dan wel voor velen denk ik de doorslag geeft, is dat op het moment als we allemaal denken van het maakt niet uit, dan staan we hier met niemand. Er hangt van alles aan vast. Het is niet enkel ik als boer, maar een loonbedrijf, een mechanisatiebedrijf, onderdelen, vrachtwagens met voedsel die onderweg toeteren, dit en dat. Ja, en daarom ben ik hier. Om 2 uur start ik de trekker vanochtend. We waren hier rond een uur of 2. Dus, en ik hoop dat het terug weer net zo snel gaat. Maar je ziet hoe ontzettend veel mensen en hoe ontzettend veel trekkers hier zijn. Dan ik denk dat we blij zijn als we om 8 uur morgen nog thuis zijn. Ja, thuis zijn ze voorlopig nog niet, want ook op de terugweg worden flinke files verwacht. Naast mij staat verslaggever Remy Oppeneer. Ja, we hoorden de politie gisteren zeggen dat ze zouden optreden als ze over de snelwegen zouden rijden. Dat is toch niet gebeurd, dat optreden? Nee, de politie heeft verklaard dat ze het niet veilig genoeg vonden om in te grijpen. En die veiligheid gold zowel voor de agenten als voor de andere weggebruikers. Als we kijken hoe ze vanochtend ook gereden zijn. Er is een groep vanuit Zeeuws-Vlaanderen gekomen, door de Westerschelde-tunnel gegaan. Vervolgens zijn ze even staande gehouden toen ze de A58 op wilden gaan. Nou, uiteindelijk heeft de politie besloten ze door te laten rijden. Bij de Vlakentunnel kwamen ze aan en die was dicht vanwege werkzaamheden. Nou, daar hebben de boeren de versperringen weggehaald en zijn ze doorgereden. En ja, dat was voor de politie toch niet reden genoeg om ze staande te houden. En dat is inderdaad opvallend, zoals u zei. Want ja, ze hadden gisteren ook kunnen verwachten natuurlijk dat er best wel veel tractoren en dergelijke de weg op zouden komen. Ja, dus echt puur vanwege de veiligheid hebben ze dat dus besloten. Ja, die voertuigen moeten ook weer allemaal terug. Hoe gaat dat verlopen? Nou, dat gaat een lang verhaal worden sowieso. Het is natuurlijk een eindrijden en ze kunnen niet zo hard. De politie heeft al bekendgemaakt dat ze in principe niet direct zullen gaan ingrijpen, tenzij er zich heel gevaarlijke situaties voordoen en ze bijvoorbeeld de wegen zouden gaan blokkeren. Oké. Nou, Remy, dankjewel. Een jongen van 16 jaar is licht gewond geraakt bij een steekincident in Middelburg. Aan het incident gisteravond laat zou een ruzie vooraf zijn gegaan, waarbij de jongen door 3 anderen is geschopt en geslagen en vervolgens is gestoken. Na controle door ambulancepersoneel kon de jongen weer naar huis. De politie doet nog onderzoek en is ook op zoek naar getuigen. Na het gedwongen vertrek uit de machinefabriek hangen de schilderijen van Panorama Walcheren nu in de Onze Lieve Vrouwenkerk in Vlissingen. Fantastisch om hier een plek te hebben. Het is een unieke locatie natuurlijk. En het is super dat we dit voor elkaar gekregen hebben. De locatie is tijdelijk. Half november moeten de levensgrote doeken weer weg als de kerk wordt omgebouwd tot hotel.
Naast op zoek weer naar een locatie waar we voldoende ruimte hebben. We willen toch een ruimte hebben van 1000 tot 1500 vierkante meter. Nou ja, we hopen dat er tegen die tijd weer wat gevonden is en we blijven maar moed houden. En vanaf morgen is de Onze Lieve Vrouwenkerk geopend voor publiek. En straks in onze uitzending, zuster in een duster oversteld met lieve berichten. Maar nu eerst de trieste balans van het aantal verkeersdoden dit jaar. De teller staat nu al op 14 dodelijke slachtoffers. Dat zijn er nu al 3 meer dan in heel vorig jaar. Naar dit soort ongelukken rukken behalve hulpdiensten ook bergingswerkers uit. En zij moeten niet alleen de ravage op de weg opruimen, maar treffen vaak ook totaal ontredderde slachtoffers aan. Mensen die zijn helemaal ontdaan van het ongeval. Dus die gaan helemaal in paniek, bij wijze van spreken, onderdelen lopen rapen op een rijstrook. In Zeeland werken 6 bergingsbedrijven. Eén daarvan is QC uit Rittem. Zij krijgen op verschillende manieren melding van een ongeval. Als deze toeter gaat, dan gaat in principe alles gelijk rennen en vliegen en oranje pakken aan en in de auto de snelweg op. We weten niet wat er aan de hand is dan. We krijgen gewoon deze melding met een hectometerpaaltje erbij en welk wegdeel het is. We rijden daar naartoe en nou, dan staat er of een auto met pech, of er is een ongeval gebeurd, of er is een ongeval met heel veel meerdere auto's gebeurd. Ja, je weet het niet. Dus haast is geboden. En op het moment dat we daar te plaatsen zijn, ja, dan wordt het eventjes overzien van ja, wat is er precies aan de hand. We zijn er vaak al voordat de politie, brandweer, ambulance en Rijkswaterstaat te plaatsen is. En ja, dan kom je nog wel eens een keer wat tegen. Mensen kijken niet meer naar de eigen veiligheid, dus die gaan op een gegeven moment gewoon, die lopen bij spreken zo de snelweg op. Gewoon de onderdelen van de auto op te rapen. Dus gewoon, ja, ik wil zeggen, als een kip zonder kop lopen ze rond. Erwin Joossen is inmiddels 25 jaar berger. Sommige ongevallen zal hij nooit vergeten. Deze rotonde, daar weet ik nog wel, dat heb ik de allereerste dodelijke aanrijdingen gehad in mijn... Maar goed, daar praat ik over 26 jaar geleden. Er kwam een echtpaar op een motorfiets, dus komt hier aanrijden. Komt vandaag de 50 een bestuurder met een auto onder invloed. En die heeft heel die motorfiets niet gezien, met die mensen erop. Dus het is tot een aanrijding gekomen waarbij de bestuurder en de opzittende van de motorfiets allebei overleden zijn. Niet iedere berger wordt dan ook naar een mogelijk heftige melding gestuurd. Wij hebben een team die de IM-meldingen rijdt, zoals we dat noemen. Dat zijn de hoge prioriteit meldingen. Dat is een vast clubje van jongens die daarvoor opgeleid zijn. Die zijn gecertificeerd ervoor en die hebben daar toch al jarenlange ervaring in. En die weten wel van de hoed en de rand. Er zijn wel regelmatig meldingen dat je zegt van, daar kan je niet iedereen naartoe sturen. Als eerste ter plekke, maar ook als laatste weg, waarbij alles zoveel mogelijk moet worden opgeruimd. Eerste zorg is natuurlijk ten alle tijde de gewonden als die erbij zijn. Nou, die zijn dan afgevoerd. Alles blijft liggen zoals het ligt. Alle brokstukken, we mogen niks opruimen, we mogen nergens tegenaan schoppen. Gewoon alles moet blijven liggen zoals het ligt, want ieder deeltje is een getuige van het incident. Guadalupe Cole, de zuster in een duster, die tijdens haar nachtdienst in een kamerjas werkt, omdat ze merkte dat ouderen met dementie daar rustiger van worden, wordt overstelpt met berichten. Sinds de Middelburgse afgelopen maandag bij ons in het nieuws kwam, staat haar telefoon roodgloeiend en heeft ze de harten van zowel Zeeuwen als de rest van Nederland veroverd. Wel rustig, hè? Is het midden in de nacht? Ja. Dit is de Guadeloupe-aanpak. Cliënten geruststellen in een duster. Omdat ze het verschil niet meer weten tussen dag en nacht, geeft de kamerjas rust. Het is deze aanpak die de harten veroverde. Nou, ik vond dat gewoon niet te bevatten. Maar ja, op bepaalde momenten gingen mijn kinderen helemaal berichtjes sturen. Mama, je gaat ongeveer viraal. Hartstikke trots natuurlijk op mij. En toen gingen we kijken. En inderdaad, zoveel reacties dat ik wist niet wat ik meemaakte. Sommige helden dragen geen uniform of wapens, maar een badjas. Dat vond ik heel grappig. Het was gewoon echt ontroerend om te lezen hoeveel mooie berichten mensen hebben geschreven. Ja, ik ben echt dankbaar. En het zou zomaar kunnen dat haar werkgever, Zorgstroom, de Guadeloupe-aanpak gaat volgen. Ja, en dat is nog niet alles, want gisteren is Guadalupe geslaagd voor haar opleiding tot verzorgende. Het was een zonnige dag bij maximaal 25 graden bij een zwakke wind. Vannacht koelt het af naar rond de 12 graden. Morgen verloopt bewolkt, want al snel komen er wolkenvelden opzetten en is er later op de dag kans op een bui en mogelijk ook onweer. Het wordt dan maximaal 29 graden en dat is natuurlijk weer een stuk warmer dan vandaag.
En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond en graag tot morgen.